Nou jongens, eventjes een klein indrukje van onze bushcraftplek in das Wald van Duitsland. Zo ziet het eruit jongens. Helemaal beschut. Ja, dat is een hele speciale plek. Ja jongens, de eerste hertenluizen zijn ook al gespot helaas. Helemaal gesloten boven, jongens. Even kijken of dat we de ingang kunnen vinden. Jongens, kijk. Als dit nog geen mooie hangmatplek is, dan weet ik het niet. Oké jongens, daar in het midden is het. Goed kijken jongens, hoe super mooi het is. Zelfs getroffen door de bliksem. Oké, jongens, we zijn er. We waren ze net bij onze ingang weggelopen. En zo ziet het eruit. Onze natuurlijke gesloten bushcraftplek met vogelnest. Het is hier helemaal gesloten boven. We waren hier heel lang naar op zoek naar dit soort plekken. Kijk eens even hoe die groeit. Op een hele speciale manier. Eens kijken even hoe mooi dit eruit ziet jongens. En dan hier. Die grote open plek bij 35 graden. Bijna niet uit te houden. Moesten we hier doorheen. Even kijken of dat gaat lukken. Oh.
Ja, het is gelukt. Kijk eens jongens. En het is weer gesloten. Niets meer te zien. Oh, dit is echt gaaf jongens. Kijk eens even hoe mega groot dat is. Oh, het is echt zwaar om te doen jongens nou. Ja jongens, we hebben de andere ingang gevonden. Ah. Ah. Nou jongens, hier hebben we plek nummer 2. Wow man, dit is zwaar. Het mooiste van alles is, we zouden hier een kleine keuken van kunnen maken met ons mes. En dan zouden we eventueel op een plankje, als het moet, de sjalotten kunnen snijden. Want die hebben we ook bij ons. Oh. Ik ga eruit, het is te warm. Jullie hebben het gezien en daar gaat het om. En ik doe dit weer met extreem heet weer, jongens. Niet normaal meer. Jongens, het is echt heel erg benauwd in het bos. Het is gewoon bijna niet uit te houden. Je moet dit allemaal kruipend doen en daarom is het nog veel zwaarder. Jongens, mijn hele kop is helemaal nat gezweten voor de video. Oh. Dan moeten we nog verder naar die kant, want daar hebben we ook een plek gedetecteerd. Oké, jongens. We gaan het proberen. Hoppa. Nou, gelukkig zijn we bij een soort van kleine open plek. We hebben eventjes tijd om te staan en te kunnen uitrusten. Wow jongens, nee, dit had ik niet zo zwaar verwacht. Maar goed, we hebben het kunnen filmen, daar gaat het om. Oké jongens, op avontuur uit. Ja jongens, dit is zwaarder als dat ik gedacht had. Met een gevulde rugtas. Oké jongens, ik ga de video beëindigen. Dit is ook nog een hele strook. Dat is op zich ook wel leuk. Wow, ik ben echt heel erg moe jongens. Tot de volgende keer maar weer. Doei!